Hey beste tramfans, welkom nogmaals op mijn YouTube-kanaal. Nu, ik ben afgelopen weekend uitgenodigd geweest door de mensen van Vlatam, het Vlaamse tram- en busmuseum. En ze hadden mij uitgenodigd om mee te rijden met hun kersttrams. Je hoort het goed, kersttrams. Er waren er twee van die prachtige oldtimer-trams die ze hadden versierd. En die pendelden tussen de Groenplaats en het Astridplein. Oh, dat was een fantastische gebeurtenis. En de kerstman, die was er ook bij. En wil je weten hoe dat er allemaal uitzag? Wel, blijf dan zeker kijken. Wie loop ik hier tegen het lijf in het museum? Ja, De kerstman van dienst. De kerstman van dienst, want dat hoort bij een kersttram, de kerstman. En beste kerstman, ben ik eigenlijk braaf geweest deze jaar? Ja, heel braaf. Oh, Heel braaf. oké. Zo, wat thuis denken ze eruit moeten lopen. Echt? Dat kennen ze waarschijnlijk niet. Dat ken ik mij niet goed aan. Nee. En wat gaan we zo dadelijk doen? Beste kerstman, we gaan rondrijden natuurlijk met de tram. Tramke rijden, hè? Rij jij met alle twee de trams mee? Of? Kan overstappen onderweg, ja. Nice, oké. We gaan zo dadelijk vertrekken. De ene richting Groenplaats, de andere Astrid. Waar gaat de kerstman het eerst naartoe? Ik ga met de 94 eerst mee. Dat is met de Groenplaats dan. Dus, de kerstman eerst naar de Groenplaats. En dan gaan we rondwandelen door de stad. En ik ga nog filmen. Ja. Dus we gaan een leuke dag beleven. Ja. Tot ziens, kerstman. Yo. Zo, beide trams staan klaar. Deze hier, die gaat richting Groenplaats. De andere die hier ziet staan, die gaat richting Astridplein. Twee oldtimer trams versierd met kerstversiering. Allebei kersttrams. En de kerstman die gaat dus tussen deze twee trams over en weer hoppen, zoals ze dat noemen. Nu, ik zei het, ze hebben allebei een vertrekpunt. Groenplaats, Astridplein. En tussen deze twee plekken gaan beide trams dus pendelen. En voor €5 per persoon kan je het doen. Kinderen tot en met 6 jaar die doen het gratis. Nu, het is niet alleen dit weekend dat nu al voorbij is wanneer jullie dit zien, maar dus ook nog 16 en 17 december. Dan doen ze het nog eens over. Jawel. Zaterdag en zondag kan je ook weer met beide trams meerijden. Nu dat geld, die €5, gaat integraal trouwens naar het trammuseum. Daarmee onderhouden ze de trammetjes natuurlijk, wat niet gemakkelijk is. En dan niet alleen, ze organiseren er ook nog wel eens leuke dingen mee. Dus goed, ik ga op de tram zo dadelijk stappen richting Groenplaats. Zo, we zijn aangekomen op de startbestemming van de kersttram, namelijk de Groenplaats in Antwerpen. De bekende Groenplaats, waar de schaatsbaan trouwens staat, al een deel van de kerstkraampjes. En zoals je kunt zien, gigantisch veel volk. En dit is de eerste kersttram, de 9994. De andere die is naar het Astridplein gereden. Die vertrekt daar om 2 uur. Allebei vertrekken ze om 2 uur. En rijden ze via de Nationale Bank de Leien zo naar het Astridplein. De andere naar hier natuurlijk, naar de Groenplaats. Dus kei leuk. En het is heel vlot gegaan. We hebben eigenlijk een beetje geluk gehad met het verkeer onderweg. Dat is op zondag altijd ietsje beter dan op zondag natuurlijk.
Zo, we zijn met de kerstman van de tram overgestapt, van de ene naar de andere. Even te midden van de luien, waarop niet. En wij rijden nu terug richting Astridplein. En de kerstman heeft ondertussen aan alle brave kindjes snoep uitgedeeld op de tram. Hey, hallo, goedemiddag. En als je dus met zo'n tramje aan het meerijden bent, dan komen we dus ook collega's tegen. Niet alleen collega's van hier in België, maar ook van in het buitenland, namelijk van de RET van Rotterdam. Jawel. Bij die mannen ben ik al eens zonder toeristen op bezoek geweest, maar ik moet nog eens terugkomen eigenlijk. Ja, dat is, gaan we zeker 23 december hebben we een hele mooie avondrit met historische bussen. Waarom kiezen die altijd datums dat ik niet werk? Dat is ongelooflijk. Ongelooflijk. Mooi, hè? Nee, maar ik kom zeker bij jullie nog eens langs. Goed zo. Zeg, ja, wat vinden jullie van de kerstram? Hartstikke mooi. Heel mooi. Voorbeeld voor de rest van Europa. Maar bij jullie in Rotterdam? Wij hebben ook zo'n trammetje. Ook een kersttram? Vanaf volgende week gaan ze weer rijden. Dus, Tijd dat ik eens naar Rotterdam terug. Ja, zeker weten. Ja, zeker en vast. Zeg, jullie gaan zo dadelijk met de andere tram mee Ja, rijden? klopt. Ga je ondertussen even genieten van de kerstmarkt? gaan we zeker even doen. En wat is jouw favoriete ding op de kerstmarkt? Wat van drank en van eten? Glühwein. Wine. Oké. Heerlijk. Zeg je, laat het smaken, heren. Zeker lukken. Ik zie jullie misschien straks nog. Is goed. En bedankt voor het bezoek in ieder geval. Graag gedaan, jongen. Ciao. Tot de Groetjes. volgende keer. Doei. Ondertussen al donker geworden buiten. En we zitten er op een trammetje. Ik heb een paar buitenshots genomen. Even op de kerstmarkt geweest. Gigantisch druk natuurlijk. Heel goed, zo hoort dat. En we zijn aan onze laatste ritjes bezig van de kersttram voor vandaag. Nu, er is nog één weekend. Volgend weekend, 16 en 17 december, kan je ook nog eens meerijden met beide kersttrams tussen Groenplaats en Astridplein. En dat elke keer tussen 2 uur en half 6. 2 uur en half 6? Half 7. De kerstman klikt ja, dus het zal wel heel van buiten zijn waarschijnlijk.
Maar als je er wilt bij zijn, zeker doen. €5 per persoon. Kinderen die mogen gratis mee tot en met 6 jaar. Dus wel leuk natuurlijk. En het is leuk om te doen. Kan je combineren met een dagje kerstmarkt shoppen. Als je een ticket hebt gekocht, dan mag je 1 keer van de Groenplaats naar Astrid en van Astrid naar de Groenplaats. Of omgekeerd waar je op staat. En dan kan je dat combineren met een dagje kerstshoppen in Antwerpen natuurlijk. Zo, dat was het. Dat was de eerste weekend van de kersttram. Is voorbij. Onze Watman is ook heel blij dat het voorbij is. Ja, Het was een lange dag. het in de rug. Dat zal wel zijn. En in uw armen ook, denk ik. Want dat is wel. intensief rijden. Kom, mijn rugzakje pakken. Ze. En een tram staat netjes terug in het mooie tram- en busmuseum van Antwerpen. Volgend weekend, 16 en 17 december, dan is er ook nog 2 dagen kersttram vanaf 2 uur op de Groenplaats of op het Astridplein, want er zijn er 2. Elk vertrekt op een ander punt. En dan kan je dus meerijden tot en met 5:30, denk ik. 5:30 of 6:30 ongeveer. Zo, ja, 6:30. Goed. Mannen, bedankt. Superleuk. En tot de volgende. Tot de volgende. Ciao.